Tros tot 6, de middagshow. In de studio, lokale burgemeester van de gemeente Kerkrade, Tim Weijers. Tim, welkom. Leuk dat je er bent. Of moet ik zeggen, goedemiddag? Goedemiddag, José. Goedemiddag, hè. En we kennen het eigenlijk in het plaattoe, we kennen het ook in het Hollands Tour. Want we horen het op de achtergrond al, de Kresbellen. En dat betekent dat Kerkrade eigenlijk omgetoverd werd tot een mooi winterlandschap. We gaan het hebben over Ice Experience. Dat is de reden dat Tim in de studio hier is om ons even bij te praten. Ja, Tim, ik zag bij het Hub, bij het nieuwe theater, zeg maar, wat onlangs geopend is, daar zag ik een mooie ijsbaan. Doel je daarop? Ja, die mooie ijsbaan die staat inderdaad op de markt in Kerkrade. Een heel vernieuwend concept. Ice Experience, zoals dat zo mooi heet. Waarbij onze inwoners uitgedaagd worden. Maar natuurlijk zijn ook mensen van buitenaf welkom. We hopen dat het één groot dolle schaatspret gaat worden in Kerkrade de komende weken. Ja, komende weken, want het is tot begin volgend jaar? Of tot en met 1 januari. Mooi. Dus op Nieuwjaarsdag is een mooi slot ook. Het nieuwjaarschaatsen, ja. Oh, de neu vieren in Kerkrade. Ja, joh. Wie mooi is dat? Zegt de loco. Wat is er nog meer te beleven? Want je ziet de kerstbaan op de markt, maar dat is natuurlijk een onderdeel van de Ice Experience, hè? Ja, de Ice Experience, dat is heel breed. Dus we hebben gekozen van opener karakter. We hebben gezegd, de winkeliers en de horeca moeten er meer bij betrokken worden. Een mooie schaatsbaan, waarbij ook uitdaging daarin zit. Het is niet alleen een baan op zich, maar ook een route die je kunt maken. En het is voor de gevorderden is het een uitdaging, maar beginners kunnen er ook terecht. Dus voor ieder wat wil, zullen we maar zeggen. Je zegt een route kun je maken. Hoe werkt dat dan? Een route rondom. Er zijn verschillende gradaties. Je kunt kijken hoe ver je gevorderd bent. En ja, zoals ik zeg, voor iedereen een uitdaging. Mm-hmm. En dan op het gebied van schaatsen dus? Ja, het kan geschaatst worden. Maar er is natuurlijk ook warme chocowel en glühwein aanwezig. Dus kom vooral naar Kerkrade, zou ik zeggen. Bekende koek en zopie. Yes. Op de site van Kerkrade kun je er uiteraard veel meer over lezen, hè? Ja, beleefkerkrade.nl staat veel meer over dit evenement. En ook over alle andere evenementen de komende tijd in Kerkrade. www.beleefkerkrade.nl. Wat een mooie website is dat. Ik wens jou hele fijne feestdagen. Erg leuk dat je er even was. Dankjewel. Fijne dagen. Tim Weijers, jij ook. www.beleefkerkrade.nl